Goedenavond. Volgende week mogen we weer stemmen voor de nieuwe Tweede Kamer. Maar wat hebben die partijen nou allemaal voor ons in petto? En misschien nog wel belangrijker, wat willen ze voor Limburg? 8 Limburgse kandidaten van de grootste partijen zijn hier vanavond. Enigszins gespannen en strijden vanavond om één ding: uw stem. Hartelijk welkom bij een speciale uitzending van Avondgasten. Welkom bij het Limburgs Verkiezingsdebat 2021. Hartelijk welkom hier in het gouvernement aan de Maas in Maastricht. Een heel groot gebouw, vanavond wel maar met een klein gezelschap. Heeft natuurlijk alles met corona te maken. Het is hier coronaproof. Er is geen publiek, zoals u ziet. Geen achterban van de partijen, zoals misschien normaal gebruikelijk. De mondkapjes zijn bij alle kandidaten af. Dat is goed. En wij houden tot het eind en misschien wel lang daarna 1,5 meter in acht. Welkom aan u alle 8 hier, aan alle kandidaten. U gaat zo meteen debatteren over 4 onderwerpen die belangrijk zijn voor onze provincie. De zorg natuurlijk, de economie, leefbaarheid en platteland en energie. We beginnen steeds met een stelling en starten dan met een 1-op-1 debat tussen 2 kandidaten. Dat doen we daarna met alle kandidaten, dus zeg maar een plenair debat. En zo gaan we alle 4 de stellingen langs. U komt dus alle 8 aan bod. Geen probleem, ik weet u te vinden. U komt alle 8 aan de beurt. Laten we beginnen, tenminste als u er klaar voor bent. Ja, want u kijkt heel timide. U bent er klaar voor? Zeker. Iedereen is er klaar voor. Laten we beginnen met de eerste stelling. En die gaat, hoe kan het ook anders in een coronajaar, over de zorg. Sinds de uitbraak van corona gaat er geen dag voorbij zonder dat de zorg het nieuws haalt. Het gaat dan over de dreigende overbelasting van ziekenhuizen, ook in Limburg, de enorme werkdruk voor het personeel, maar ook over het terugschroeven van de niet-coronazorg. Mensen moeten langer wachten op een nieuwe heup of knie. Maar veel ernstiger, ook kankerpatiënten moeten soms wachten op een behandeling. De gang van zaken heeft er in ieder geval toe geleid dat alle partijen zich bezonnen hebben op de werking van de zorg. Was de sluiting in het verleden van een aantal ziekenhuizen niet veel te rigoureus? Hebben de zorgverzekeraars niet te veel macht? En zijn de salarissen van het personeel niet te laag? Kan het huidige systeem een nieuwe crisis wel aan? Onze eerste stelling luidt dan ook: de belangrijkste les van corona is dat de zorg anders moet. De zorg moet anders. We openen dit eerste debat met een 1-op-1 debat. Dat doen we met meneer Clemens van de SP. En u, meneer Erkens van de VVD. U mag het spits afbijten. Dank u. De VVD is het eens met deze stelling. De coronacrisis heeft ons met de neus op de feiten gedrukt. Onze zorg is ingericht op een manier zodat we de best mogelijke zorg onder normale omstandigheden kunnen leveren voor een betaalbare prijs. De zorg was minder voorbereid op de wispelturigheid van een crisis. Enkel door het harde werk van de mensen in de zorg hebben we het ergste scenario kunnen voorkomen. Er moeten 2 dingen veranderen in de zorg om voorbereid te zijn op een volgende crisis. Ten eerste moeten we meer flexibele intensive care capaciteit inregelen in het systeem. En ten tweede moeten we altijd zorgen dat we voldoende medische beschermingsmiddelen op voorraad hebben, zoals mondkapjes, of die kunnen produceren dicht bij huis. Flexibele capaciteit en beter inregelen. Is de SP het daarmee eens, meneer Clemens? Ja, wat ik de heer Erkens wil zeggen zijn eigenlijk labmiddelen. Want natuurlijk had de zorg al veel langer op een andere manier georganiseerd moeten worden. En ik denk als we 3 lessen hebben geleerd van de coronacrisis, dan is het dat we waardering moeten hebben voor die mensen in de zorg die elke dag dat belangrijke werk doen, van de jeugdzorg tot in de ziekenhuizen. En dat we ze ook zo moeten belonen zoals daarbij hoort. Dat we moeten samenwerken in plaats van moeten concurreren. Want die harde les hebben we volgens mij dubbel zo hard geleerd als we de jaren daarvoor al zagen. En volgens mij hebben we ook gezien dat de klap van de coronacrisis niet overal even hard is aangekomen. Juist in de zorg zie je dat het allermoeilijkste is voor mensen die het voorheen ook al moeilijk hadden. Denk aan mensen met een minimumloon. Denk aan kleine ondernemers. Als die de zorgrekeningen te zien krijgen. En daarom zou ik ook willen zeggen, zorg dat we die zorg helemaal anders gaan organiseren. Maak bijvoorbeeld het basispakket groter door de tandarts en de fysiotherapeut erin te brengen. En schaf nou eindelijk dat eigen risico af. Wat niets anders is dan een boete op ziek zijn.
Dat zijn de echte veranderingen en die gaan de zorg beter maken. Afschaffen eigen risico. VVD, wat vindt u daarvan? Nou, het klinkt natuurlijk heel sympathiek, het eigen risico afschaffen. Maar de zorg wordt op 3 manieren gefinancierd. Via het eigen risico, via de premies wat te betalen en via de belastingen. U strooit zand in de ogen van de kiezers als u zegt dat het eigen risico afgeschaft kan worden zonder nieuwe kosten. Voor de belastingbetaler of voor mensen via de premies. Ja, ik had natuurlijk wel verwacht dat de VVD hier over de kosten van de zorg zou gaan beginnen. De VVD is natuurlijk ook kampioen bezuinigen op de zorg. Terwijl wat wij zeggen is, organiseer die zorg nou anders. Kijk, het afschaffen van het eigen risico, ja, dat kost geld. Maar de rekening van de zorg die wordt altijd door iemand betaald. En wat we nu zien, is dat de rekening, en dan hebben we het over 7 miljard per jaar voor het eigen risico, die wordt betaald door de mensen die ziek zijn. Het is een boete op ziek zijn. En wat ons betreft gaan we die rekening dus niet sturen naar mensen die er nooit voor hebben gekozen om ziek te worden, maar gaan we die met z'n allen dragen. En het geld daarvoor is er. Niet voor niets heeft ook het CPB het programma van de SP doorgerekend. Daar komt ook uit naar voren dat het kan. Je kunt de zorg anders organiseren. Je kunt de zorg solidair organiseren. En tegelijkertijd hebben we het geld ervoor. Nou, maar goed, hier wil ik toch wel een kanttekening bij plaatsen. Ik heb zelf 2 jaar in Amerika gewoond. Daar is de zorg echt anders geregeld. Als u naar de SP luistert, denkt u dat wij ook zo'n systeem hebben, dat mensen geen zorg kunnen krijgen. Elke keer verbaas ik me erover dat of je nou een bankdirecteur bent in Nederland of de vuilnisman, je krijgt dezelfde goede zorg in Nederland. Op een betaalbare manier. En daar ben ik ook heel trots op. Als we kijken naar het zorgsysteem, niemand gaat betere en liefdevollere zorg krijgen als wij het systeem gaan veranderen. Wat we moeten gaan doen is kijken naar inderdaad wat er nu goed gaat en wat er beter kan, maar gewoon pragmatisch met oplossingen komen. Een systeem veranderen, dat gaat voor heel veel gedoe geven in de zorg. Die mensen zitten nu nog met de pandemie. Het is nog heel druk en u gaat jarenlang een systeem openbreken. Dat gaat chaos op. Niet het goede moment. Nee, van ik doe de hele SP. concrete voorstellen. Namelijk de SP zegt, breid op korte termijn het basispakket uit met de tandarts, de fysio. En schaf het eigen risico af. Maar iets anders, want u hebt in Amerika gewoond. Ik heb jarenlang in Heerlen gewoond. Ik woon daar nog steeds. En in Heerlen hebben we de zorg op een hele andere manier georganiseerd. Daar hebben we bewust gekozen voor samenwerking in plaats van marktwerking. Daar concurreren zorgverleners niet met elkaar, maar werken ze samen en zorgen we dat de keuzes die gemaakt moeten worden, worden gemaakt door de mensen met verstand van zaken. Dus niet door ambtenaren achter een kantoor, niet door zorgverzekeraars, maar door mensen die met de voet in de klei staan. De mensen die verstand hebben van zorg. En daar zie je dat die zorg daar niet alleen beter van wordt, maar dat die ook nog eens betaalbaar blijft. Nou, kijk, ook voor ons, marktwerking is geen doel op zich. Hè. We hebben geen systeem zoals in Amerika, zoals ik net ook al zei. Dat initiatief in Heerlen, dat is heel mooi dat men het zo doet. Dat zijn zeker lessen die we ook landelijk kunnen trekken. En dat is ook de oproep die ik doe aan u. Laten we kijken naar wat er beter kan in de zorg. Laten we daar samen stappen op zetten. Ook wij vinden dat de zaken anders moeten. Maar we gaan niet het hele systeem omgooien. Dat gaat gewoon zoveel werk kosten voor de mensen in de zorg. En het gaat niet leiden tot betere zorg. Niemand wacht daar nu op. Het systeem omgooien, het systeem niet omgooien. Je ziet wel een algemene verschuiving naar minder marktwerking. Wat vindt CDA daarvan, wat betreft de zorg? Daar zijn we ook voor, omdat er nu bijvoorbeeld ook geluiden opgaan, ook bij de VVD indertijd, dat je bijvoorbeeld winstuitkering in de zorg mogelijk zou moeten maken. Volgens mij is dat volstrekt de verkeerde kant die we opgaan. De crisis die we hebben meegemaakt het afgelopen jaar heeft ons duidelijk gemaakt dat er echt iets moet veranderen in de zorg. Niet door de betrokkenheid en inzet van al die mensen die werken in de zorg, want die is onverminderd groot en daar moeten we allemaal heel dankbaar voor zijn. Maar wel, en daar heeft de heer Clemens van de SP gelijk in, meer samenwerken. Als ons iets geleerd heeft de afgelopen tijd, is dat we op elkaar aangewezen zijn. Dat we inderdaad niet afhankelijk moeten willen zijn van alleen maar kostenefficiëntie. Dat we moeten zorgen dat we cruciale instrumenten, medicijnen op voorraad moeten hebben. En dat we ook op Europese schaal meer moeten investeren in medicijnontwikkeling en niet afhankelijk moeten willen zijn van China. Dat eigen risico, wat vindt D66 daarvan? Afschaffen of niet? D66 wil een ander eigen risico. Als je nu in het ziekenhuis komt en je hebt een forse operatie, dan kan het zomaar zijn dat je die €385 in één keer kwijt bent. En daarom wil D66 een systeem waarbij je verspreid over het jaar €100 per keer maximaal betaalt. Dus dat is een eerlijker systeem. Maar wij zijn het met de VVD eens dat zorg geld kost. Wat we echter missen in het programma van de VVD is een paragraaf over preventie. En wat we hebben gezien bij corona, er lagen heel veel mannen tussen de 50 en 70 met overgewicht op de IC. En wij willen als D66 dat we inzetten op gezonde voeding, op meer bewegen en ook op medische preventie en maken daar fors geld voor vrij in ons verkiezingsprogramma. Dat mist hij in uw programma van de VVD. Nou, dat heb ik goed nieuws voor D66. Er staat wel erin, er is een paragraaf over preventie. Wat wij ook van belang maar niet vinden, in de doorrekening.
Wat wij ook van belang vinden rondom preventie is inderdaad zorgen dat de producten die te koop zijn in de supermarkt langzaamaan gezonder worden over tijd. Daar willen we afspraken mee maken met de producenten van die goederen. Aan de andere kant willen we sport stimuleren, we willen voorlichting geven. Er is ook een preventieakkoord gesloten door het vorige kabinet en daar willen we ook mee doorgaan. Dus daar vinden wij u ook. Wat zijn de plannen van de PvdA hierin eigenlijk? Ja, preventie, sowieso een zeer waardevol punt wat er zojuist ingebracht werd. Dat is één ding, maar iets wat we zien is de greep van die zorgverzekeraar op de artsen zoals zij hun werk doen. Een voorbeeld uit Bergen, hier in onze provincie. Daar heeft een huisarts langere spreektijden ingevoerd voor zijn patiënten. En 10 minuutjes langer aandacht zorgde ervoor dat de instroom in het ziekenhuis met 1/3 afnam. En dat was zo'n succes dat werd uitgerold naar de omgeving. En uiteindelijk bleek het dat het ziekenhuis daardoor minder rendabel werd. Mensen waren gezonder, de arts had een betere band met zijn patiënten. En toen kwam de zorgverzekeraar en die zei, en daar stoppen we mee. Dit kan zo niet langer. En het kan niet zo zijn dat zorgverzekeraars de greep op onze Limburgers, op onze mensen blijven houden. Hoe op de moet dat manier veranderen dan? Dat kan doordat je extra middelen vrijmaakt voor die arts om de tijd te nemen. Maar met name door het verdienmodel dat jij dus in de financiering van dat ziekenhuis steekt, door die te veranderen. Want daardoor heeft die zorgverzekeraar die klem op onze artsen en onze bevolking. Is het een goed idee, PVV? Ja, het deels wel. Hè? Want we hebben het hier over preventie. En het lijkt alsof we het hebben over preventie van mensen die gezond zijn, dat ze niet ziek worden. Maar preventie gaat er ook over dat mensen die wel ziek zijn, niet zieker worden of andere ziektes krijgen. En op het moment dat je wel dat eigen risico houdt, of een gedeelte daarvan, zal daar het effect van zijn dat mensen inderdaad dan niet naar een huisarts gaan, terwijl ze wel ziek zijn. En de huisarts valt niet onder het eigen risico. Nee, maar dat ze niet naar de huisarts gaan, omdat ze bang zijn doorverwezen te worden of wat dan. Daar zit natuurlijk een heel traject achter. Een oplossing, en die bestaat al langer. Dat is gewoon dat niet die huisarts die gesprekken voert, maar dat je verpleegkundige specialisten hebt of praktijkondersteuners die dat werk net zo goed doen. Tegenwoordig gebeurt dat in heel veel huisartsenpraktijken. Maar daar gebeurt inderdaad dat de financiering daarvan nog heel vaak een drempel is. En dan zul je moeten gaan kijken van, moet die marktwerking inderdaad, dat moet dan anders. En die zorg moet laagdrempelig en ook langdurig kunnen zijn. Dus daarin zitten we wel op één lijn. We zitten op één lijn. Ik steek even over naar uw overbuurman. Ben benieuwd wat GroenLinks daarvan vindt. Want de zorg moet anders, maar hoe dan? Nou ja, marktwerking en concurrentie is gewoon een hele perverse prikkel als het eigenlijk om de patiënt moet gaan. Als een zorgverzekeraar beslist om een ziekenhuis in Weer te sluiten, omdat het niet concurrerend genoeg is en mensen moeten naar Eindhoven of wat dan ook, ja, dan moeten we daar een stokje voor steken. Want het kan niet zo zijn dat de zorg moet nabij georganiseerd worden. En het kan niet zo zijn dat de zorgverzekeraars op winsten en concurrentie draaien. En corona heeft laten zien dat het ook echt anders kan. Want plotseling gingen ziekenhuizen samenwerken. Plotseling was er geen administratieve druk dat er allemaal dingen genoteerd moesten worden. Want er was natuurlijk te druk, er waren te veel patiënten. Dus de marktwerkende zorg die moet eruit. Winst is een zeer perverse prikkel als het over gezondheid gaat. En ik ben het compleet met de heer van de SP en Partij van de Arbeid eens als het gaat over het afschaffen van het eigen risico in de zorg voor lage en middeninkomens. Dat moet gewoon gebeuren, want je kunt het niet maken dat mensen gewoon niet naar de dokter durven te gaan, omdat ze gewoon denken van ja, dan is mijn eigen risico weg. Ik kan dan daarna niet meer eten. Dat moet een publieke voorziening voor iedereen zijn. Afschaffen van het eigen risico, zegt u. Wat vindt de Partij voor de Dieren daarvan? Het afschaffen van eigen risico, wij willen inderdaad dat eigen risico, dat is een drempel voor heel veel mensen. Dus daar willen wij van af. Maar veel belangrijker vind ik het om even in te gaan op die preventie. Want iedereen is er wel over eens dat preventie belangrijker is. Ik hoorde de VVD al zeggen, we hebben een preventieakkoord. Maar dat preventieakkoord is eigenlijk helemaal ingefluisterd door de industrie. En het preventieakkoord doet de industrie geen pijn. Wat veel belangrijker is dat je inderdaad als regering volop actief inzet op gezonder leven. Nou, dan wil ik het toch hebben over iets wat de regering al sinds 2008 zegt. Namelijk, we moeten meer plantaardig, minder vlees eten. Er is vorig jaar een rapport verschenen, daarin staat, na 12 jaar staat dat beleid van die transitie van vlees naar plantaardig voedsel nog steeds in de kinderschoenen. Het beleid bestaat 12 jaar, het staat nog in de kinderschoenen. Alle artsen zijn het erover eens dat we veel gezonder kunnen eten door plantaardiger te eten. Dan is het toch een schande dat het kabinet zoveel steken laat vallen, mensen ziek laat worden. Je kunt niet voorkomen dat mensen corona krijgen. Je kunt wel voorkomen dat mensen op de intensive care terechtkomen in veel gevallen. Door te zorgen dat mensen een betere conditie hebben. U spreekt de VVD aan, maar u kunt net zo goed natuurlijk naar een CDA als regeringspartij kijken. Wat vindt u van het betoog?
Ja, voor een deel kan ik het volgen daar waar het gaat om preventie. Want dat hebben we ook in ons programma neergezet. Dat we ook zeg maar, ziektes als obesitas... Ja, maar hij zegt er is nog steeds niks gebeurd. Die moet aan de voorkant beginnen. Dat is niet juist. Want dit kabinet heeft wel een aantal zaken gedaan... onder leiding van staatssecretaris Blokhuis... om ervoor te zorgen dat mensen gezonder gaan leven. Dat is natuurlijk een gedragsverandering. Maar er zit ook een soort van schijnheiligheid in, zeg ik. Ook bij de partijen aan de overkant. Want als het gaat om drugs bijvoorbeeld... dan moet van alles kunnen. En als je ziet wat er op dit moment in ziekenhuizen binnenkomt... met jonge mensen vaak... die onder invloed van drugs levenslang aan de medicijnen zitten... en wat dat kost voor de maatschappij... dan wil ik graag met de heer Wassenberg ook dat debat voeren. Want het gaat niet alleen over plantaardig of ander voedsel. Uw lijsttrekker die heel fantastisch vertelde... dat hij wel een paar jointjes gerookt had. Dus is het niet wat hypocriet van het CDA... om nu meteen te gaan ageren omdat drugs zo lekker klinkt... terwijl de eigen lijsttrekker heel enthousiast was... aan het vertellen hoe tolerant hij zelf was? Hij kreeg de vraag of hij dat ooit een keer gedaan had. Daar heeft hij eerlijk op geantwoord. En dat zijn heel veel mensen. Misschien zou die vraag hier ook moeten stellen... wie het allemaal gedaan heeft. Zeker. Ik in ieder geval niet. Meneer Ramakers in ieder geval wel. Nou, dan daar gaat het mij niet zozeer om. En wij willen het reguleren als D66. Daar heeft het CDA ook mee ingestemd. Daar gaat het niet zozeer om. Het gaat mij om het taboe wat er kennelijk is... om over dat onderwerp te spreken. Dat is er niet. Het is een olifant in de Kamer. En ook de Partij voor de Dieren vindt dat er inderdaad voorlichting moet zijn... om jongeren van drugs te houden. Maar het is heel erg raar om te zeggen... wij laten als kabinet de bevolking ziek worden... door ongezond eten, door te veel vlees eten, door te vet eten. Maar dat hebt u net al gezegd, meneer Wassenberg. Ja, maar dan kun je toch niet zeggen... nou, er is ook een drugsprobleem, dus laten we de bevolking maar ongezond eten. Ik zou dezelfde enthousiasme graag willen van u op dat punt. Want het gaat natuurlijk niet alleen over dat vlees eten... want dat is uw thema, dat is prima. Ik vind dat mensen prima een stuk vlees moeten kunnen eten. Dat is ook niet de reden dat mensen obese worden. Dat gaat ook over andere dingen. Dat gaat ook over snacks en andere zaken, chips, weet ik niet wat allemaal. Dat gaat dus over het laatste woord gaat hier naar meneer Clemens. Sorry, meneer Bos van de SP. Ik zou graag even teruggaan naar de zorg. Want we kunnen het over jointjes en snacks en weet ik wat allemaal gaan hebben. Maar we hadden het over de zorg. En terecht wordt het punt preventie aangesneden. Maar dan wil ik toch één belangrijk ding benoemen. Want in sommige buurten in Nederland gaat 1/3 van de kinderen nooit naar de tandarts. En als je het hebt over preventie, een van de beste manieren om later een gezond gebit te houden, is gewoon ook regelmatig naar de tandarts gaan. En waarom gaan die mensen niet naar de tandarts? Omdat ze bang zijn voor kosten. Ouders durven niet met hun kinderen naar de tandarts te gaan, omdat ze bang zijn dat zo'n tandarts dan zegt: oh mevrouw, mag ik ook bij u even kijken? U bent wethouder in Heerlen, heeft u het nu ook over dat gebied? Ja, onder meer. Ja. Maar in heel Nederland en in heel Limburg zie je dit. En daar komen die twee onderwerpen bij elkaar. En gun dus ook ieder kind dat het naar de tandarts kan. Gun ook dat mensen niet bang hoeven te zijn voor zorgkosten. En daarom hervorm die zorg. Zorg dat dat basispakket breder wordt. Zorg dat het eigen risico, die boete op ziek zijn, wordt afgeschaft. Helder. We gaan door naar de tweede stelling. De tweede stelling gaat ook over een onderwerp wat leeft in Limburg. Leefbaarheid en platteland. Het aantal boerenbedrijven daalt al jaren fors, ook in Limburg. Maar dat geldt niet voor het aantal dieren. De bedrijven die blijven bestaan worden steeds groter. Tegelijk ligt de landbouw vaak onder vuur als de sector die veel stikstof uitstoot en daarmee met name woningbouwplannen frustreert. Een beeld dat juist weer veel boeren ergert. Wij doen al heel veel en hebben de stikstofuitstoot sinds 1990 met bijna 70% teruggebracht. Zo is hun verhaal. Toch is zowat iedereen het over eens dat duurzame kringlooplandbouw de toekomst heeft. En de uitstoot van stikstof moet worden teruggedrongen. Maar hoe dat te bereiken? Via innovaties zoals betere stallen of is een harde voorwaarde simpelweg minder dieren? Onze stelling is dan ook: Limburg ontkomt niet aan het inkrimpen van de veestapel. Het debat dat we gaan voeren starten we hier met een 1-op-1 debat tussen u van de PvdA, meneer Kunstelaars, en meneer Knops van het CDA. U mag aftrappen. Ja, wij zijn het niet eens met deze stelling. En waarom niet? Omdat wij in Limburg, maar ook in andere delen van het land, een hele hoogwaardige agrarische stand hebben die inderdaad de afgelopen jaren fors heeft geïnvesteerd in innovatie, in het terugdringen van de uitstoot. Daar is ook een bepaalde schaalgrootte voor nodig en daar zijn ook vergunningen voor verstrekt. Ook van de zijde van de overheid. En ik vind, het CDA vindt dat we een betrouwbare overheid moeten zijn. Dat we de rechten die mensen hebben opgebouwd, dat ze die kunnen uitoefenen. Is er dan geen probleem met stikstof?
Natuurlijk is er wel een probleem met stikstof. En daar heeft het kabinet ook een actieplan voor gemaakt en ook wetgeving voor gemaakt. En die ziet erop om te kijken hoe je in bepaalde gebieden waar de problemen het grootste zijn, waar bijvoorbeeld bepaalde ontwikkelingen zoals woningbouw, wat we heel belangrijk vinden, niet kunnen plaatsvinden, hoe je daar met agrariërs in gesprek kunt gaan om te kijken of men bereid is om te verplaatsen of om uitgekocht te worden. Zo zou het moeten, in goede samenspraak met de omgeving. Want het is niet alleen de landbouw die verantwoordelijk is voor de stikstof. Het is ook de industrie. En voor een heel groot deel, en daar hebben we de pech in Limburg dat we in het centrum van Europa liggen en bij het Ruhrgebied, importeren wij de stikstof uit het Ruhrgebied. Dus het is veel breder dan alleen maar te zeggen, als we de veestapel halveren, zoals D66 en anderen zeggen, dan is het probleem opgelost. Niet halveren dus, zegt u. Voor de Partij van de Arbeid is het een helder verhaal namelijk. Er zal moeten worden ingekrompen. Zo eenvoudig is het. En de Limburger en de Nederlander die wil gewoon een eerlijk stukje vlees op zijn bord hebben. En daarbij wil die ook heel graag dat we rekening houden met natuur, met de omgeving, met onze eigen gezondheid. En ook met de beurs van onze eigen boeren. Want ook die gunnen we een inkomen dat reëel is en fair. Maar de reden waarom dat wij met z'n allen deze overbodige en enorm grote productie in stand houden, is omdat we zo graag willen exporteren. U heeft het over de import van stikstof uit het buitenland. Ik heb het over de export van enorme hoeveelheden vlees naar het buitenland. Het grootste probleem is eigenlijk gewoon dat we gehaktballen naar China willen verkopen en daarom hier de pijn voelen op gezondheid, op natuur en op onze omgeving. Ja. U zegt inkrimpen, maar over wat voor percentage heeft u? Ik zou een voorstel willen doen voor een inkrimping van 30% van de veestapel. Maar laten we vooral kijken naar waar we op een gerichte manier de meeste overlast kunnen wegnemen. Want dat zal een taak zijn die we met z'n allen hebben, zodat onze natuur kan floreren en de omgeving ook zo mooi mogelijk kan blijven. Is dat bespreekbaar, 30% ik geloof ook inkrimpen? een mooie vergezichten, ook van de heer Kunstelaars, maar ik zal me niet vragen naar de onderbouwing van die 30%. Want ik stuur veel liever op doelen om die stikstof, om die uitstoot naar beneden te krijgen. U heeft de afgelopen jaren gestuurd. En helaas, nee, maar die innovatie is enorm. En helaas is het zo dat je voor investeringen, en vooral in de agrarische sector, dat je daar ook zeg maar, een horizon moet hebben die langer is dan 2 jaar. Want als het aan sommige partijen in de Tweede Kamer ligt, dan wordt er elk jaar de wetgeving, of het gaat om dierenwelzijn, die wordt weer aangescherpt en dan moet er weer geïnvesteerd worden. Ik vind dat de overheid ook naar die groep ondernemers betrouwbaar moet zijn. En dan wil ik best spreken, en daar heeft het kabinet ook voorstellen voor gedaan, en dat zeggen wij ook in ons programma, hoe je op vrijwillige basis dat kunt doen. Maar u had het over een eerlijk stukje vlees en over een eerlijke prijs die daarvoor betaald wordt. Laten we het daar dan ook eens over hebben. Laten we het ook eens hebben over hoe die ketens kunnen verkorten. Absoluut. Want dan gaat het niet ten koste van die agrariër en dan hoeft het ook niet zo ver getransporteerd te worden. Maar laten we dan ook inderdaad die rekening die nu vrolijk betaald wordt aan de aandeelhouders van Ahold Delhaize, die daar de grote winsten van deze coronacrisis lopen te cashen, laten we daar dan ook eens tegen zeggen, tegen die supermarkten, dat ze een faire prijs moeten betalen. Want daar kunt u de Partij van de Arbeid dan wel aan uw zijde vinden. En ik denk dat dat een steun is voor de boeren, maar ook met name voor zowel de burger als degene die de productie zal moeten leveren. Goed punt. Dat het laatste punt, daar zijn we het over eens. We hebben zelf ook voorgesteld om een solidariteitsheffing in te stellen, een tijdelijke althans, om bedrijven die het heel goed gedaan hebben deze crisis, om die ook te vragen om wat bij te dragen, om mee te helpen, om die bedrijven en vooral het MKB die het heel moeilijk hebben, om die te ondersteunen. Dus daar zijn we het over eens. Maar ik denk dat er meer mogelijkheden zijn. Bijvoorbeeld door emissiearm te bouwen. Dat is ook innovatie, maar dan in de bouw. Dat de overheid daar ook voorwaarden aan stelt, zodat we die woningen die we keihard nodig hebben, wel kunnen bouwen. Want daar ben ik het met de heer Kunstelaars over eens. Ik ga toch even terug eerst naar het inkrimpen van de veestapel. U zegt 30%, u wil niet inkrimpen. Wat wil de Partij voor de Dieren? Wij willen zelfs een inkrimping van 75%. En daar hebben we gekeken. Dan kijk je eerst naar de inrichting van Nederland. Als je naar Nederland kijkt, blijkt dat de helft van Nederland, het helft van het grondoppervlak, is voor de veehouderij. Dat zijn niet alleen stallen, maar dan moet je vooral denken aan grasland, aan snijmais. De helft van Nederland is voor de veehouderij. Dat zijn boeren die dat ook beheren. Dat is gigantisch veel. Als je naar het totale oppervlak kijkt, ook alle vormen van akkerbouw, heb je 2/3 van Nederland is voor de landbouw. Tegelijkertijd is maar 15% natuur. Daarmee lopen we echt achteraan in Europa. Dus de Partij voor de Dieren zegt, als je nou die veestapel met 75% inkrimpt, dan kun je de kwart van de dieren die je nog overhoudt, die kunnen naar buiten, die kun je ruimte geven. Tegelijkertijd hou je heel veel ruimte over om terug te geven aan de natuur. Dat is het allerbelangrijkste, dat we die natuur versterken en verbinden. En je houdt zelfs nog ruimte over in de kring rond dorpen en steden om daar huizen te bouwen. Want dat moet ook gebeuren. Maar ik hoor meneer Wassenberg niet over de boeren spreken. Ik hoor hem alleen maar over het nieuwe inrichten van het landschap. Wat je dan en krijgt, die boeren die
namelijk, die boeren, dat is inderdaad een belangrijk punt. Want dan hebben boeren namelijk ook met minder dieren toch een eerlijk verdienmodel. Nu hebben boeren 2 keuzes. Ze moeten groter worden, ze moeten investeren in allerlei innovaties die achteraf niet blijken te werken, of ze vallen om. En dan zie je inderdaad, en dat is het beleid van het CDA, als je naar de laatste 20 jaar kijkt, in het jaar 2000 waren er nog 100.000 boeren in Nederland. In het jaar 2020, vorig jaar zijn de laatste cijfers, waren het er nog 52.000. Bijna de helft is weg. Dat is CDA-beleid. Ja, en als je kijkt, en dat betekent dat meneer Wassenberg, want in allerlei sectoren zie je dat de schaalvergroting toeneemt. Dat is nu eenmaal zoals het gaat. En dat is inderdaad vanwege het beleid. Nee, dat is zoals de wereldmarkt in elkaar zit. Meneer Sloops mag even reageren hierop. Dat is hoe de wereldmarkt in elkaar zit. En wat we moeten doen is om op het gebied van dierenwelzijn, op het gebied van schone productie, de hoogste standaarden te introduceren. En dan zeg ik tegen de heer Wassenberg, er is geen land ter wereld waar op een zo hoogwaardige manier landbouw bedreven wordt als in Nederland. Ik ga naar de PVV. Ik hoor hier 75% inkrimpen van de veestapel. Wat vindt uw partij daarvan? Echt ridicuul overigens. Want ik zei wel aan dat we wel zorg moeten hebben voor een gezond milieu. Hè, dat de omgeving gezond moet zijn. Maar het kan toch niet zijn dat een gecreëerde crisis, een gecreëerde stikstofcrisis, de boeren tot schande maakt, alsof ze het allemaal niet goed doen, terwijl het juist mensen zijn die met hart voor de zaak, voor de dieren en voor het landschap wat zij beheren maar concreet, zorgen. Maar concreet, u dan in dit debat? Hoeveel procent zou u die 0% Ja, natuurlijk inkrimpen? 0. Want de stikstof is het probleem niet. En iedereen heeft het hier over dat de stikstof een probleem is en daarom allerlei dingen op moeten worden uitgezet. De stikstof? Ik zou zeggen, net als die artsen, dat ze produceren voor de wereldmarkt. Even centraal. Ja, dan doen ze dat voor de wereldmarkt. Centen moeten ergens vandaan komen, meneer van Partij van de Dieren. Maar mijn punt wat ik wilde maken, huisartsen, wordt gezegd, die moeten autonoom op hun eigen beroep keuzes kunnen gaan maken. En daar moet niet de overheid zich te veel mee bemoeien. Ik zou zeggen, boeren zijn hele goed opgeleide, verstandige mensen. Geef die mensen de ruimte om hun eigen vak fatsoenlijk uit te kunnen voeren. Helder. En niet onder het juk van de Europese Unie in een hoek gedreven. Helder, 0% inkrimpen. Wat zegt D66 daarvan? Nou, het is bekend dat D66 staat voor de halvering van de veestapel, 50% minder. Maar wat de PVV hier zegt, dat het een gecreëerde probleem is, dat is wel heel erg onterecht. Want door zoveel dieren zo dicht bij elkaar te houden in zo'n klein land als Nederland, hebben wij ook een eigen epidemie gehad, bijvoorbeeld Q-koorts. Dat heeft in Brabant, maar ook in het noorden van Limburg, voor vele doden gezorgd. Dus om te zeggen dat het een gecreëerd probleem is onjuist. Stikstof. En dan wil ik, ja, maar stikstof is een dit hangt gecreëerd allemaal probleem. met elkaar en stikstof samen. hebben we in Nederland een van de hoogste limieten. Nee, het is een gecreëerd probleem. Als u het heeft over dierenwelzijn, dan vindt u in de PVV een partner. Maar en er als zijn ik nog twee even wezenlijke mag verschillen en die moet u niet met elkaar combineren. Over stikstof, en dat zeg ik zowel richting de PVV en ook tegen het CDA. We moeten iets doen met de veestapel, want anders kunnen we die miljoen huizen, en iedereen van ons wil volgens mij 1 miljoen huizen bouwen, maar die kunnen we in Nederland niet gaan bouwen als we niet de productie, die enorme veestapel gaan inkrimpen. Waarom niet? En dat vraag ik dus ook aan het CDA, want ik hoor geen enkel beargumenteerd plan vanuit het CDA hoe ze zonder de veestapel aan te pakken wel die miljoen huizen gaan wonen. En D66 heeft dat plan wel. Daar mag u even op reageren. Ja, dat is natuurlijk niet waar. De heer Ramakers moet wel de teksten goed bestuderen, zou ik zeggen. Want we hebben gezegd, wij gaan niet verplichten aan boeren om te stoppen. We gaan ze niet dwingen om te stoppen. We gaan niet de vergunningen intrekken. We gaan met boeren in gesprek als die in gebieden zitten waar bijvoorbeeld heel veel druk zit op de natuur. Dat is 1. Het tweede is, er moet meer natuur aangelegd worden. Natuur, dat kan in allerlei vormen. Dat hoeft wat ons betreft niet per se Natura 2000 te zijn met alle gevolgen van dien. Maar dat plan wat hier in de provincie Limburg gemaakt is, dat 1 miljoen bomenplan, vind ik geweldig. Vind ik een heel mooi initiatief. En daar staan we ook helemaal achter. En volgens mij moeten we op die manier aan de slag. Maar waarom heeft u dan geen enkel klimaatdoel vastgelegd in het verkiezingsprogramma van de CDA? Het staat er niet in. Dus we kunnen u daar niet op afrekenen. Nee, we hebben het gewoon netjes ingeleverd bij het PBL. Dus wat dat betreft... Er staat geen enkel nieuw klimaatdoel in. Nee, wij hoeven geen nieuwe klimaatdoelen. We wel om die huizen te bouwen. En voor jonge mensen die geen huis kunnen vinden, is dit wel cruciaal. En dan gaan ze zo niet krijgen. Ik ga even naar GroenLinks. Ja, kijk, als je de klimaatcrisis en de biodiversiteitscrisis wil aanpakken, dan moet je de veestapel halveren. We hebben het niet alleen over het aantal hectares natuur, maar ook over de kwaliteit ervan. En een gecreëerde stikstofcrisis, overal varens, bramen en grassen. Echt, de natuur is echt, de biodiversiteit loopt echt terug. Prachtig. Dat is heel belangrijk om dan iets aan die stikstof te doen. Maar ook, er zijn heel veel agrariërs die ook in armoede leven, omdat ze gewoon door alle doelen die er zijn niet rond kunnen komen. Die agrariërs zonder opvolging, die kun je helpen. Je kunt ze helpen door ook
in een transitie te gaan naar bijvoorbeeld... Kijk, in Weert heb je bijvoorbeeld de coöperatie herenboeren. Dat 200 gezinnen op een andere manier echt samen landbouw bedrijven. Er zijn zoveel mogelijkheden om biologisch of op herenboeren of andere manieren in transitie te gaan. Dat moet ook nu in die transitie gebeuren. En GroenLinks wil echt veel geld uittrekken om boeren ook te helpen, vrijwillig. En als het echt vrijwillig niet gebeurt, want er stoppen heel veel boeren, dat is heel vervelend, om het dan ook echt te dwingen. Vrijwillig omgaan en een transitie, pardon. Wat vindt de SP daarvan? Ja, ik ben blij dat we weer langzaam terug naar Limburg komen. Want op het Limburgse platteland woedt natuurlijk ook een strijd. Hè? Er zijn boeren, we willen meer natuur, we willen meer woningbouw, we willen zonneweiden, we willen windmolens. Nou, al die onderwerpen komen op tafel. En je zou dan maar een boer zijn die wel een stap wil maken, die het beter wil gaan doen, die bijvoorbeeld biologisch wil gaan boeren. En je gaat naar de bank en die bank die zegt, ja nee, je kunt wel lening krijgen, maar dan moet je intensiveren. Met andere woorden, dan moet er meer vee, dan moet er meer mest, dan moet er meer stank op dat platteland komen. Dus meer overlast. En volgens mij zit het dus echt in een systeemverandering. Ja. Wij moeten dus, en dat kunnen we als overheid, anders met die boeren omgaan. Dat is de vraag. Nou ja, in Limburg hebben we hele goede voorbeelden van hoe we door als overheid ons te bemoeien met die financiering. Denk aan de Liof bijvoorbeeld hier in Limburg. Om het de goede kant te sturen. Kijk, als de commerciële banken alleen maar zeggen, of gaat dat vrijwillig, zoals het CDA zegt? Sorry? Gaat dat met dwang of gaat dat vrijwillig? Nou, ik denk dat er heel veel boeren zijn die wel willen, maar die maar één optie hebben. En wat je dus moet doen, is ervoor zorgen dat er een optie komt om die goede landbouw met minder vee, met minder stank, met minder mest, om die te financieren. En als het niet vanzelf gebeurt, moet de overheid dat doen. Ja, maar dan ook boter bij de vis. Want ik vind echt dat die boeren die recht hebben opgebouwd en die ook met hart en ziel dat bedrijf runnen, ondernemer zijn, dat die moeten kunnen vertrouwen op een betrouwbare overheid. En dan zeg ik toch, ja, eens. U zegt allemaal eens, maar we kennen allemaal de beëindiging van de nertshouderij. Toen werd door meerderheid in de Tweede Kamer besloten, die moesten allemaal weg. En toen er uitgekocht moest worden of beëindigd moest worden en de compensatieregelen kwamen, was bijna niemand thuis. En uiteindelijk is het wel geregeld, maar het was een schande. Het was echt een schande hoe de overheid toen met ondernemers is omgaan. En dat wil ik echt niet nog een keer op deze manier. Kijk, er zijn heel veel stoppersregelingen. Excuus. Ja, er zijn stoppersregelingen en daarin kunnen agrariërs ook vrijwillig meedoen. Dus in eerste instantie vrijwillig. En er wordt heel veel geld uitgetrokken door GroenLinks om de agrariërs daarin te stimuleren in transitie of om te helpen te stoppen. Maar dan is wel de conclusie, halvering van de veestapel. En er moet iets met die veestapel gebeuren voor de biodiversiteitscrisis, maar ook de klimaatcrisis. Daar ronden wij dit mee af, want we hebben nog 2 thema's en 2 stellingen die we heel graag met u bespreken. De derde stelling en het derde onderwerp, een hele belangrijke voor Limburg, is de economie. Corona heeft het denken over de inrichting van de economie en de maatschappij op scherp gezet. Algemeen is er een herwaardering van de rol van de overheid en minder markt. Maar moet ook de Limburgse economie stoppen met groeien? Of moet er vooral meer aandacht komen voor duurzame groei? Of moeten we na corona gewoon op de oude voet doorgaan? Essentieel is dat er meer vrouwen aan het werk kunnen gaan dan de huidige 76%. Al werken vrouwen gemiddeld nog altijd minder uren dan mannen. Een goede kinderopvang is daarbij een belangrijke voorwaarde. Maar wie moet die opvang voor kinderen tussen 0 en 4 jaar betalen? De overheid? Of moet dat afhangen van het inkomen van de ouders? Onze derde stelling luidt dan ook: gratis kinderopvang is de beste stimulans voor onze economie. Het debat over deze stelling gaat tussen Partij van de Dieren en D66. Meneer Ramakers, het woord is aan u. D66 is de onderwijspartij. We investeren 7 miljard in het onderwijs en we investeren 3 miljard in de kinderopvang. Dat geld gebruiken we om die kinderopvang volledig gratis te maken voor 4 dagen in de week. Dat is belangrijk, zoals we ook in het filmpje zagen, dat zowel mannen als vrouwen, beide partners, dat die kunnen werken, dat die geen zorgen hoeven hebben over de kinderopvang. Maar wat mij betreft nog veel belangrijker is dat al die verschillende regelingen die er nu in de kinderopvang zijn, voor- en vroegschoolse educatie voor kinderen met een vroege achterstand, de peuterspeelzalen, de kinderopvang van de kinderen met werkende ouders, dat we al die regelingen bij elkaar voegen en dat we die kinderen uit verschillende milieus in 1 kinderopvang bij elkaar zetten, want dan leren kinderen ook van elkaar. En ik ben heel benieuwd of de Partij voor de Dieren het hier met D66 eens is. Komen we nu achter? Nou, daar komen we snel achter. Ja, de Partij voor Dieren wil ook gratis kinderopvang, ook voor 4 dagen in de week. Dus daar zal het debat niet over gaan. Wat wel belangrijk is, zoals een deel van de stelling was, dat moet een stimulans voor de economie zijn. En de economie zit nu natuurlijk voor een deel
op slot door corona. De samenleving zit op slot. Maar als we dit niet gaan gebruiken, door die economie totaal anders inrichten, er moet echt een systeemverandering komen. Want we hebben door die economie niet alleen te maken, we hebben te maken met een biodiversiteitscrisis, met een klimaatcrisis, die eigenlijk vele malen erger zijn nog dan die coronacrisis, alleen die heel geleidelijk aan, stapje voor stapje zich hebben opgebouwd en daardoor misschien minder zichtbaar zijn. Maar als we dit nou niet ook gebruiken om die economie fundamenteel anders in te richten, dan is dat echt een gemiste kans en dan gaan de problemen zich alleen maar opstapelen en uitbreiden. Ik ga toch even naar de kinderopvang. U zegt het moet gratis. Gratis bestaat niet. Wie betaalt de rekening? Nou, nu is het zo dat je ook al een hele hoge bijdrage voor de kinderopvang hebt. Maar die gaan we dus nog wat hoger maken als het aan D66 ligt. En wij zijn eerlijk erover dat mensen die veel geld verdienen, mensen met hoge vermogens, maar ook bedrijven die veel vervuilen en bedrijven die op de beurs zitten en die heel veel omzet maken, die gaan allemaal wat meer belasting betalen. Maar kijk, het verdient zich ook terug. Hè? Als wij nu in de kinderen van 0 tot 4 jaar extra investeren, dan voorkomen we dat daar achterstanden ontstaan. Dan gaan kinderen zich beter ontwikkelen en dan komen ze later minder in de criminaliteit, dan komen ze later minder in de bijstand, dan kunnen ze meer van hun leven maken. Dus wij geloven dat uiteindelijk die investering, zowel in kinderopvang als in onderwijs, dat die zichzelf terugverdient. Gaat u daar eens even op in? Ja, nee, dat is inderdaad ook helemaal waar. En daarnaast is het natuurlijk ook heel erg belangrijk sowieso voor de emancipatie en voor de gelijkwaardigheid, ook als het gaat om banen van man en vrouw. Vrouwen krijgen gewoon veel meer de kans om te gaan werken en zijn minder inderdaad afhankelijk van als ze kleine kinderen hebben. Maar op het moment dat je dat echt alleen maar gebruikt om de economie aan te jagen, en dat is wat ik toch ook een beetje in het verkiezingsprogramma van D66 zie, dan ben je verkeerd bezig. Je moet die kans ook echt gebruiken om daar echt stappen te gaan zetten. Want anders dan is het een ontzettend gemiste kans. Hoe ga je die Limburgse economie, want we hebben het vandaag natuurlijk vooral over Limburg. Hoe ga je die Limburgse economie nou aanjagen? Misschien kan ik even naar meneer Erkens van de VVD. Wat heeft de VVD voor ideeën daarover? Ja, ten eerste wil ik zeggen, gratis kinderopvang die bestaat niet. Dat heeft u zelf ook al net gezegd in het debat. De VVD vindt het wel belangrijk dat voor de werkende middenklasse de kinderopvang goedkoper wordt. Daar wil het geld in steken. Maar we zitten ook gewoon nog in een crisis inderdaad. En we moeten die economie weer gaan aanjagen. En het belangrijkste probleem wat we hebben, en dat zal deze zomer moeten gaan opkomen, is de schuldenproblematiek bij veel ondernemers. Die hun zaken hebben moeten sluiten, die betalingen niet hebben gekregen. Dus de Limburgse ondernemers ondersteunen. Ja. Iemand anders nog? Meneer Kunstelaars van de PvdA. Wat hier wel opvalt is hoe snel de VVD wegdraait van die mensen die die kinderopvang hier nodig hebben. Want het zijn juist die mensen met een klein inkomen die moeite hebben om die kinderen naar de kinderopvang te kunnen krijgen. En waarom is kinderopvang niet gewoon een deel van ons schoolsysteem? Waarom kan, net zoals de basisschool bekostigd worden door de overheid, onderwijs is niet gratis. Nee, wij betalen daar gewoon collectief voor. En dat zou bij kinderopvang precies hetzelfde moeten zijn. Dat geeft namelijk vrouwen de kans, die met name degene zijn die nu voor die kinderen zorgen, om mee te doen in het arbeidsproces. En dan krijgen we niet dit soort gênante situaties zoals hier vanavond, dat we met 8 mannen staan te discussiëren, terwijl er ook gewoon een gelijke vertegenwoordiging aan tafel had kunnen staan. VVD. Nou, nogmaals wat ik net ook zei. Voor de mensen die werken en die moeilijk kunnen betalen, gaat de kinderopvang goedkoper worden. Daar gaan wij ook gewoon geld in investeren. Daar hebben we 700 miljoen euro voor vrijgemaakt. Wat wij zeggen. Waarom niet gewoon is dat gratis? Waarom niet gewoon gratis? Ja, net zoals school gratis is op basisscholen. Dat is natuurlijk typisch voor u om het gratis te noemen. Het moet ook verdiend worden, het geld. Ik begon over de ondernemers. U ontwijkt dat onderwerp meteen. Deze mensen zorgen voor de economische groei en de banen in Limburg. Laten we het daar ook gewoon even over hebben. Wat zijn uw plannen daarvoor dan? Als ik heel eerlijk ben en u slaat de medewerker meteen over en u gaat met rechtstreeks naar de ondernemer toe. Als u eens 1 keer naast die werknemer was komen te staan, die op dit moment niet weet hoe ze zijn kinderen naar de kinderopvang brengt. Wij staan 100% achter die ondernemer die op dit moment in de problemen komt. Maar wij willen die medewerker niet in de steek laten. En de kans dat hij zijn kinderen niet de goede opvoeding kan geven, omdat u beroerd bent om te betalen, dat is nou gewoon doodzonde. Hoe zit het bij GroenLinks? GroenLinks is ook voor gratis kinderopvang. En natuurlijk, het is een publieke voorziening. Hè, en het gaat, en dat woord heb ik nog niet gebruikt en nog niet gehoord hier, om gelijke kansen. Dus op het moment dat in kinderopvang, laten we zeggen, enkel mensen met bijvoorbeeld toeslagenouders kunnen zitten en mensen met gemeenteplekken, want zo heet dat, minder toegang hebben tot kinderopvang, dan krijg je een verschil in gelijke kansen. Kinderopvang is het instrument om kinderen
gelijke kansen te bieden. Dat heb ik nog niet gehoord. Dat is ook voor de economie heel erg belangrijk. Maar het gaat hier om de ontwikkeling van kinderen. Dat is één. En als het dan om de economie gaat, ja, dan zou het een groene economie moeten zijn met circulaire mogelijkheden. Maar dat zijn, voor mij betreft, gebruik je kinderopvang niet alleen om de economie te stimuleren. Kinderopvang is er voor de ontwikkeling van kinderen en voor het creëren van gelijke kansen. Gelijke kansen, wat zegt de PVV daarover? Er wordt gezegd van kinderopvang is voor de ontwikkeling van kinderen. Nee, de kinderopvang is ervoor dat ouders kunnen gaan werken. En dat de ontwikkeling van kinderen daar plaats kan vinden. Ja, dat is zeker waar. Primair is het niet voor de ontwikkeling van kinderen. Dat laten we daar wel heel erg helder voor zijn. De beste ontwikkeling van kinderen gebeurt gewoon thuis, bij de pap en de mam en bij de vriendjes. Ik zie meneer Raamakers van D66 eventjes knikken. Dit is echt niet waar. Heel veel onderzoeken hebben aangetoond dat het voor kinderen belangrijk is om van andere kinderen te leren. En wat u als PVV deze kinderen ontneemt, is dat als zij ouders hebben die bijvoorbeeld in de bijstand zitten of die arbeidsongeschikt zijn, juist die kinderen moeten niet in een aparte, door de gemeente aangewezen opvangplek komen. Dat heet segregatie. Maar die moeten samen met die kinderen van rijke ouders kunnen spelen. Want dan is het veel beter voor een ontwikkeling. En als je ze al vanaf 0 tot 4 jaar op achterstand zegt en zegt, voor jou is een apart klasje, want jouw ouders werken niet, dat heet discriminatie. Mijn punt is nogmaals dat de kinderopvang, hebben we het over 0 tot 4 jaar, niet bedoeld is voor de ontwikkeling van kinderen. Primair bedoeld is dat... Nee, helemaal niet waar. Er is een basisschool voor bedoeld. Verdiepende onderzoeken, internationaal. Ja, dat zal maar wel zijn. Ik ken de internationale onderzoeken, ook als het over klimaat gaat, wat de D66 mee aankomt. Mijn punt is, de beste ontwikkeling voor kinderen als ze 0 jaar zijn, of 1 jaar zijn, 2 jaar zijn, is gewoon bij de pap en de mam toes. Beste ontwikkeling is toch bij de ouders thuis. Ja, ik zou toch nog een onderwerp willen benoemen dat zowel het vraagstuk van de economie als dat van de kinderen raakt. En dat is namelijk dat honderdduizenden kinderen in Nederland nog steeds in armoede opgroeien. En als we naar de afgelopen jaren kijken, dan zien we dat Nederland meer miljonairs heeft dan ooit. Dat de winsten in het bedrijfsleven, en dan heb ik het over de grote bedrijven, de multinationals, groter zijn dan ooit. En tegelijkertijd is de armoede gegroeid. Het aantal mensen dat niet rondkomt terwijl ze een baan hebben, is toegenomen. En daar moeten we volgens mij echt wat aan doen. Ja, en daarom zegt de SP, laten we nu iets doen aan die armoede. Laten we nu iets doen ook ervoor zorgen dat werken loont, door het minimumloon te verhogen, door ervoor te zorgen dat woonlasten dalen. En wat mij betreft ook door een eerlijk zorgsysteem. U hebt uw punt gemaakt. Ga even naar het CDA. Ja, de stelling moet eerlijker verdeeld worden. Ja, daar zijn we mee eens. En dat is ook de reden dat wij zeggen, kinderopvang gratis tot een huishoudinkomen van €70.000. Daarboven vragen we wel een bijdrage, maar die is nog steeds lager dan wat mensen nu betalen aan de kinderopvang. Dus dan maak je het niet gratis. Dan zit er een prikkel voor mensen die het kunnen betalen. Maar dan zorg je wel dat mensen de mogelijkheid hebben om te doen. Niet de verplichting om kinderen naar kinderopvang te brengen. Of dat het de norm zou moeten worden. Dat mag iedereen gelukkig zelf kiezen. Ja. Maar ik denk dat het heel belangrijk is om ook meer vrouwen inderdaad aan het werk te laten gaan. Wat ze heel graag willen, maar soms niet kunnen. Dus dat is heel belangrijk voor Limburg als provincie. Want als je kijkt naar Limburg, dan hebben we toch te maken met vergrijzing. En we moeten ook durven doordenken over de komende jaren. Hoe ziet die provincie eruit? En waar willen we goed in zijn? En we hebben gelukkig een aantal pareltjes, of het nu de maakindustrie is of de Brightland campussen, waar we hoogopgeleide mensen nodig hebben die ook na hun opleiding hier blijven wonen en hier kunnen blijven werken. Ik ben blij dat u het noemt, die Brightland campussen, want die innovatie, die kennisinstituten, die worden eigenlijk in uw programma's bijna niet genoemd. Hoe kan dat ook in uw programma niet? Nou, ik wil niet te veel zeggen, maar ik heb afgelopen 3,5 jaar voor 60 miljoen... daar ben ik zelf zeer nauw bij betrokken geweest... aan fondsen hier naar Limburg gehaald. Juist om die innovatie te stimuleren. Zeker, dus, zeker, maar in uw programma wordt het niet genoemd. En wel de campus in Wageningen en wel de campus in Eindhoven. Want onze lijsttrekker heeft een nieuwe deal gepresenteerd. En die gaat onder andere over het repareren van de schade die is opgedaan als gevolg van corona voor het MKB. Maar vooral ook wat voor soort economie willen wij hebben. En wij zullen moeten investeren in bereikbaarheid, in digitale bereikbaarheid. We zullen moeten blijven investeren in goed onderwijs hier, in goede voorzieningen. Want anders gaan die jonge mensen die gaan naar de Randstad en komen niet meer terug. En de regio heeft zoveel te bieden. Wetenschap en innovatie, daar gaat het dan eigenlijk over. Hoe denkt GroenLinks daarover om dat te behouden voor onze provincie? Nou, zeker, innovatie en wetenschap investeren is heel belangrijk. GroenLinks heeft overigens in haar programma staan om te investeren in duurzame chemie en duurzaamheid, circulaire economie in Zuid-Limburg. Dat staat letterlijk in het programma. Even terug te komen nog heel kort op die kinderopvang. Er worden overal in Limburg ook IKC's gebouwd. Hè. Dat zegt eigenlijk al, het is een integraal kindcentrum waarin kinderopvang samenwerkt ook met onderwijs. Dus waarom niet dat als één instituut zien en daar dan ook, want daar ging het ook over, om dat te stimuleren en dan het publiek te maken. Nou, dat ten aanzien van de kinderopvang wil ik nog even zeggen. Ten aanzien van de economie gaat het gewoon om het groen investeren, duurzame energie en ook gewoon heel veel nieuwe groene banen. Er is genoeg mogelijk in die sector. Het is op deze manier verder gaan, is niet goed.
We moeten die klimaatcrisis, die biodiversiteitscrisis aangaan. We moeten groen investeren en dat levert groene banen op. Komen we zo meteen ook over te spreken. Partij voor de Dieren, voor u het laatste woord. Wat wilt u doen met de Limburgse economie? Hoe moet die een boost krijgen? Nou ja, een boost die moet dus inderdaad veranderen. En Brightlands is al genoemd. We kunnen inderdaad veel meer inzetten op techniek. We kunnen ook inzetten inderdaad op energie. Want we zullen inderdaad ook de energietransitie moeten inzetten. Dus we kunnen ons profileren, zeker hier in de regio van Maastricht. Maar ook als je gaat kijken naar Aken, naar Hasselt, naar Luik. We hebben hier een kennisregio. En we moeten veel meer inzetten inderdaad op die kennis om te zorgen voor die duurzame ontwikkeling en die duurzame stimulans. Het kwam net al ter sprake. Energie, ook een heel belangrijk onderwerp tijdens deze verkiezingen. En daar gaat onze volgende stelling over. Jarenlang was kernenergie een taboe. Maar nu duurzame energie fossiele brandstoffen moet gaan vervangen, wordt kernenergie weer als een reëel alternatief gezien. Zeker voor na 2030. Een meerderheid van de huidige Tweede Kamer en ook van het Limburgs parlement wil dat er serieus naar kernenergie wordt gekeken. Waarbij een grote of kleine centrale in Limburg niet wordt uitgesloten. Bij kernenergie komen nagenoeg geen CO2 en andere broeikasgassen vrij. Wel is er het probleem van kernafval en veiligheid. Maar kiezen voor kernenergie zou in ieder geval wel betekenen minder behoefte aan zon- en windenergie. Onze laatste stelling is: liever een kerncentrale dan lelijke windmolens en zonnepanelen in het Limburgs landschap. Ja, liever een kerncentrale. Dat is onze vierde en laatste stelling. Het 1-op-1 debat gaat tussen de PVV en u van GroenLinks. En u mag beginnen. Ja, dank u wel. Vandaag is toevallig in Japan herdacht 10 jaar geleden daar het tsunami was. En dat er dus ook daar die kernramp in Fukushima gebeurd is. Maar iets anders over kernenergie. Het wordt gebruikt, het filmpje zegt het al, dat het is voor na 2030. Het duurt lang, het is duur. En we hebben nu een crisis. We moeten nu die doelen van Parijs halen. We hebben nu een klimaatcrisis. Dus eigenlijk vind ik dat kernenergie gebruikt wordt als schaamlab om de komende 10 jaar niet veel te doen. We moeten nu gaan investeren om de komende 10 jaar in CO2 te reduceren. GroenLinks wil windmolens op zee, zon op dak. Maar je hebt nog een ander belangrijk punt. Het is heel belangrijk om coöperatief met inwonerscollectieven ervoor te zorgen dat zonneparken en windmolens aangelegd worden op plekken waar inwoners dat willen, coöperatief. En ook de revenuen en de opbrengsten daarvan niet in commerciële zonneparkaanleggers of commerciële bedrijven die windmolens aanleggen, dat daar de revenuen naartoe gaan. Die revenuen moeten naar de inwoners. Coöperaties kunnen voor draagvlak zorgen. Coöperaties kunnen ervoor zorgen dat mensen ook de draagvlak hebben voor een zonnepark of windmolens. En een draagvlak voor een kerncentrale zie ik 1, 2, 3 in Limburg in de achtertuin. Waar? In Sittard. In de Clauscentrale in Maasgouw lijkt me niet. Inwonerscollectieven, wind op zee en zon op dak, daar gaat het om. Ja, als het over het draagvlak gaat, ze wilden in Landgraaf een zonnepark neerleggen en er is het hele volk tegen een opstand gekomen. Er is ook geen draagvlak voor, laten we daar wel over zijn. Maar er is geen klimaatcrisis. CO2, god, alles wat wij er als mens aan kunnen doen, dat zal niet een temperatuurstijging 0,00007 en een bijdrage van 0,35% als het over de CO2 gaat. Er is geen klimaatcrisis. Dat wordt ons allemaal aangepraat door mensen zoals u van GroenLinks en van D66 en van Partij van de Dieren. Er is geen klimaatcrisis. Het is wel een oplossing, want kernenergie is hartstikke veilig. U begint uw verhaal met Fukushima, ik geloof het allemaal wel, maar er is wat gebeurd en de centrales stonden niet op de juiste plek verkeerd gebouwd. Maar we kunnen dat wel. We kunnen kiezen voor kleine kerncentrales. We kunnen Borselen zouden kunnen investeren dat die up-to-date is en naar de maatstaven van tegenwoordig. We zien dat ook in andere landen. In Frankrijk hele goede ontwikkelingen in. We kunnen ervoor zorgen wellicht dat we in Tihange in België gaan investeren en daaruit ook de energie terug zouden halen. Maar hij zei net, het is te duur en het duurt te lang om te bouwen. Het is helemaal niet te duur, want we kunnen al dat geld, want die zonnepanelen en die windturbines, als je dat uitrekent, betekent dat voor Limburg, en dat is voor de kijkers misschien wel interessant, als we zouden kiezen voor windturbines in Limburg, betekent dat we 250.000 windturbines moeten bouwen om aan uw gecreëerde doelen te voldoen. Hij mag even reageren. U heeft het tegen een aardwetenschapper. Ik heb aardwetenschappen gestudeerd. Al mijn vrienden die hebben in ijskunde
CT-scanner-onderzoek in Groenland en dergelijke. U zegt dat er geen klimaatcrisis is. Nou, daar zijn, laten we zeggen, 98% van de wetenschappers het met u over oneens. En het is ook gewoon meetbaar aantoonbaar. Dat wil ik parkeren. Het is gewoon niet waar wat u zegt. Dat is punt 1. Anderzijds is het zo, u gaat aan voorbij wat ik zeg over inwonerscoöperaties die hartstikke veel initiatieven hebben. Er zijn heel veel inwonerscoöperaties die zelf met zonnepanelenvelden of windmolens komen. Het is echt niet zo dat u met bangmakerij 250.000 windmolens in Limburg gaat niet gebeuren. GroenLinks wil wind op zee en zon op dak met wind op zee, zon op... De wereld vergaat eigenlijk. Nee, wij zeggen dat we ons moeten voldoen aan de 60%. Hij mag even reageren. 60%. Kijk, GroenLinks is de partij die hier het meeste doet aan een CO2-reductie, omdat dat belangrijk is voor onze toekomstige generatie. We staan hier, we hebben met allemaal mensen, de generatie na ons zal een leefbare aarde moeten hebben. En ik kan zelfs boos worden als dat gewoon... Dat is helder, dat heeft u heel duidelijk gezegd. En u heeft ook heel duidelijk gezegd wat u ervan vindt. Ik ben benieuwd wat de PvdA ervan vindt. Ja, bij de Partij van de Arbeid ziet een enorm dilemma ook opdoemen namelijk. En dat zien we hier eigenlijk in de provincie Limburg namelijk. Bij implementatie van grote windmolenparken wordt de burger eigenlijk vergeten. Er wordt de burger genegeerd. Participatie, draagvlak is een van de eisen die wij hier met z'n allen stellen. En wat zie je? Zelfs bij het windmolenpark wat in Venlo bijvoorbeeld wordt aangelegd, wordt de burger, zelfs als de volksvertegenwoordiging massaal gaat staan, unaniem zegt, die moet goed uitgekocht worden. Zelfs dan negeert het bestuur die burger en zegt, ja, helaas, we kunnen er niks goed van maken. Maar wat denkt u dan over een kerncentrale? Ziet u die op lange termijn bijvoorbeeld in Limburg ergens komen? Nou, de nieuwste kerncentrale die ze in Frankrijk proberen te bouwen, die is al 15 jaar onderweg en daar zijn ze nog steeds niet mee klaar. Dus nieuwe kerncentrales, dat is een plan voor over 15 jaar waarschijnlijk, als je dat wil hebben. Onderzoek het vooral, kijk of het haalbaar is. Ik denk dat het onbetaalbaar is en dat we met name moeten focussen op het belang van de burger nu. Helder. Toch waren het uw fracties in Noord-Limburg die afgelopen weken aangaven daar best oren naar te hebben, een kerncentrale in onze provincie. Dat klopt. Er wordt onderzoek heen gedaan of dat mogelijk is. Er zou draagvlak moeten zijn. Kijk, het is niet aan mij om te beslissen waar die kerncentrale komt. Wat ik echt van belang vind om te noemen hier is, en GroenLinks noemt het wederom, het is afleiding, het is zodat hij de doelen van 2013 haalt. Dat klopt gewoon niet. We moeten ook kijken naar 2050. Kernenergie is nodig om het richting 2050 te halen. En er is één belangrijk feit waar u omheen loopt. Limburg en Nederland, we zijn echt een klein gebiedje. We hebben niet de ruimte om dit met wind en zon te halen. Ik hoor hier de VVD gewoon zeggen dat ze de klimaatdoelen, haar eigen klimaatdoelen, de Europese klimaatdoelen niet wil halen. In de doorrekening daarvan blijkt ook, want VVD heeft het programma niet laten doorrekenen, heeft GroenLinks voor de VVD gedaan. Daaruit blijkt dat VVD nog maar 40% haalt van die CO2-reductie, terwijl het gewoon Europees en in Nederland is afgesproken om voor 49% te gaan. U haalt dat niet. U roept, er zijn allemaal rookgordijnen om iets maar niet te willen. We kunnen coöperatieve windmolens, coöperatieve zonneparken kan. En daar kunnen inwoners van profiteren. Er zijn zoveel voorbeelden in Weert, in Leudal, van coöperatieve windparken en zonneparken waarin inwoners profiteren van het aanleggen. En de revenuen gaan dan niet naar een of ander commercieel bedrijf, maar naar inwoners zelf. U hebt het duidelijk gezegd. Ik wil heel graag weten wat meneer Knops van het CDA daarvan vindt. Ja, we hebben het over, hier lopen twee discussies door elkaar. De discussie over welke soort van energieopwekking zou je moeten hebben en dan de wijze waarop je dat regelt. Nou, op dat laatste punt, samenwerking met bewoners en omwonenden, daar ben ik helemaal voor. Als het gaat om kernenergie, dan denk ik, en dat is inderdaad waar, dat is niet iets wat je de komende jaren gaat merken, want dat is een hele planvorming en dat vergt een lange voorbereiding. Maar dan kun je dat niet uitsluiten. Wij kunnen, als wij die klimaatdoelen serieus nemen, kunnen we niet uitsluiten dat we ook die optie van kernenergie, zeker voor die tweede fase, in het speelveld moeten brengen. En in Limburg Waarom dan, zo'n centrale? Nou ja, waar die dan komt, wij zijn natuurlijk niet zo'n heel groot land. We hebben natuurlijk die kerncentrale in Borselen. Daar hebben ze wel oren naar om daar misschien nog wel iets te doen. Maar zou heel goed in onze provincie kunnen dat weet ik niet of dat bij ons in de provincie Kijk, en dan wordt er dus teruggekrabbeld, want waar? Nee, ik spreek vaak met de Zeeuwen. Weet ik kom daar ook om hen te helpen. Die hebben al aangegeven daar geen problemen mee te hebben. Maar ik vraag het aan u. Wat vindt de CDA daarvan? Nee, het gaat om principe. Want er zijn mensen die zijn principieel tegen kernenergie. En ik zeg, we kunnen ons niet permitteren, als wij die doelen serieus nemen. We kunnen ons niet permitteren om over 10 jaar niks te doen. Op het gebied van zonne-energie, op het gebied van windenergie, of op het gebied van kernenergie. Wat gaat u de komende 10 jaar doen? Nee, daar moet je dus nu de plannen voor maken. Ik steek over naar mijn buurman hier, van de SP. Ja, het is natuurlijk in hoge mate een theoretische discussie die we voeren. Want een aantal jaar geleden is natuurlijk een rondje gemaakt langs de verschillende energiebedrijven. Wie zou er geïnteresseerd zijn in het ontwikkelen van zo'n kerncentrale? Volgens mij is daar nog steeds geen positief antwoord op gekomen. Dus niemand wil het, behalve rechtse politici in campagnetijd, denk ik. Maar veel belangrijker is, wat kunnen we nu al doen? En kijk, we hebben in Nederland 2 miljoen corporatiewoningen. Als je die alvast eens vol zou gaan leggen met zonnepanelen,
Dat heeft een heel groot voordeel omdat we daarmee groene energie opwekken. En bovendien kun je ook nog eens de energielasten voor die mensen ermee verlagen, waardoor ze meer geld in de beurs krijgen. En we hadden het net over de economie, dat kunnen we goed gebruiken dat dat zo is. En daar komt nog bovenop dat we in Limburg voorop lopen in manieren om heel slim met energie om te gaan. We hebben in Sittard hebben we het groene net. In Parkstad ligt Mijnwater. Dat zijn bedrijven die in Europa voorop lopen in duurzame energie. En nou, laten we alsjeblieft beginnen met dat op te schalen. Veel meer van dat te gaan doen. Besparen, slim omgaan met energie. En dan pas kunnen we die theoretische discussie met rechtse politici gaan. Opschalen op dat soort gebieden. We doen het voor de toekomstige generatie. Wacht even, meneer Klaassen. We zijn bij D66. We doen het bij GroenLinks. We doen het voor de toekomstige generatie. Er wordt hier net gedaan als we kunnen wel wachten om kernenergie na 2030. We hebben de komende 10 jaar een opdracht, want we hebben een generatie die ook na ons komt. We moeten de aarde beter doorgeven. Om dan nu te zeggen, we gaan volledig... Het leidt af. Het debat over kernenergie leidt af van de discussie van het realiseren van wat we de komende 10 jaar gaan doen. We moeten de problemen... Nou, hier kunnen D66 en GroenLinks elkaar helemaal vinden. En wat zo erg is wat CDA en VVD de hele tijd doen als het gaat over kernenergie, is zeggen van we hebben het absoluut nodig. En dat is niet waar. Want als we met windmolens, als we met zonnepanelen en ook met waterstof en groen gas en allerlei nieuwe... dan is al uitgerekend door wetenschappers dat het haalbaar is. Als D66 sluiten we niet uit dat we ooit in 2050 naar kernenergie moeten gaan kijken. Maar laten we nu in actie komen in het klimaat. En iedereen die het niet gelooft, zoals de PVV... kijk de Netflix-documentaire van David Attenborough en zie hoe erg het probleem is. Ik ga nog heel even naar meneer Waswerf van Partij voor de Dieren. We moeten nu iets doen. En stel je voor, al zou je een kerncentrale willen. Als je kijkt waar de kerncentrales gebouwd worden in Engeland. Het wordt uitgesteld. De prijs is intussen opgelopen tot 24 miljard. Geen commerciële partij wil daaraan. Kijk naar onze oostburen, naar Duitsland. Daar is kernafval gaan lekken in Assen. Dat kost 5 miljard om die rotzooi op te ruimen. Allemaal belastinggeld. We hebben het echt over tientallen miljarden in totaal. En op het moment dat bedrijven niet aan willen, moet je als overheid ook niet zeggen, wij gaan dat geld investeren om ergens een probleem misschien over 30 jaar op te kunnen lossen. We moeten het nu, hier en nu doen. En daar past geen kernenergie bij. Daar sluiten we dit debat mee af. Ik dank u alle 8 heel hartelijk voor uw inbreng, uw enthousiasme en uw deelname hier aan het debat. Ik dank u thuis voor het kijken en de provincie ook voor de prachtige locatie hier. Vergeet u niet om te gaan stemmen over een paar dagen. Met een mondkapje natuurlijk en uw stembewijs. En u mag dat rode potlood, want dat is nieuw nu met corona, mee terugnemen naar huis als een souvenir. Hartelijk dank hier, hartelijk dank thuis. Ik wens u een hele fijne avond. Dank u wel. Ik doe het even zo. Dank u wel. Hartelijk dank. Meneer Gabriels.